Zeeuwen zeggen nieuwe huizen zijn belangrijker dan het stikstofprobleem. Anders hebben wij gewoon als jongeren gewoon geen enkele optie. En verder vandaag. Zo duur en nog niet goed. En genomineerd na gedwongen carrière-switch. Goedenavond. Strenge stikstofregels. Het zal allemaal wel. Nieuwe woningen hebben we nodig. Dat vindt een meerderheid van de Zeeuwen. Zo blijkt uit een enquête van onderzoeksbureau GFK in opdracht van Omroep Zeeland. Inmiddels weet bijna iedereen dat er te weinig woningen zijn en dat de situatie de komende jaren niet per se verbeterd gaat worden. Veel woningbouwprojecten liepen vertraging op, mede door de regels rondom stikstofuitstoot. Uit een enquête van Omroep Zeeland blijkt dat ruim de helft van de Zeeuwen woningbouw belangrijker vindt dan bijvoorbeeld de stikstofregels. Versoepel daar even wat in, dat je wat op gang krijgt. En ook vanuit Den Haag, want daar begint het allemaal, moet de regelgeving wat flexibeler kunnen worden, zodat een provincie wat flexibeler kan zijn en ook de gemeentes wat meer mogelijkheden hebben om nu snel mogelijke woonlocaties te bebouwen. De komende jaren mogen er in Zeeland bijna 8000 woningen bijgebouwd worden. Maar alleen in groeikennen die daarvoor speciaal zijn aangewezen. Uit onze enquête blijkt dat maar heel weinig Zeeuwen het daarmee eens zijn. Anders hebben wij gewoon als jongeren gewoon geen enkele optie. Het is gewoon heel vervelend, vooral in waar wij aan het kijken zijn, dat is aan de grens. En alles wat betaalbaar zou kunnen zijn voor jongeren, wordt ook gewoon allemaal opgekocht door mensen die er veel meer bovenop kunnen leggen. Dus wij krijgen überhaupt niet eens de kans om te kijken of überhaupt iets te kunnen vinden. Een vriendin van mij die zoekt wel gewoon een huurwoningje en die wil wel graag in een dorp. Goes vindt ze op zich ook wel oké, maar dan wel een beetje in de buurt van Goes. Maar het is best wel lastig nog. Ondertussen willen we wel, samen met mijn vriend willen we gaan samenwonen natuurlijk. Maar ja, ik zie het nog een beetje somber in op het moment. Het is gewoon heel erg duur. Je kunt langs zoveel dorpen, kun je aan de plint, aan de buitenkant, kun je best 10, 15 huizen bijzetten. Zodat de vraag voor dat dorp, dat er aan kan worden voldaan. Sommige gemeenten gaan hier al mee aan de slag, zoals de gemeente Rijmerswaal. We kijken ook heel nadrukkelijk, zoals ook hier in Waarden, naar percelen die tegen de dorpen aan liggen. Het liefst ook die we al in bezit hebben, want dat werkt natuurlijk gewoon sneller. Om ook de dorpen op die manier uit te kunnen breiden. Want heel veel Rijmerswaalers willen gewoon blijven wonen in het dorp waar ze nu ook wonen of waar ze opgegroeid zijn. Meer informatie over de enquête vindt u op onze website. Automobilisten die regelmatig vanuit Goes naar de Westerschelde-tunnel rijden, hebben het misschien al gemerkt. Het wegdek in de bocht van knooppunt De Drie Klauwen golft. Het is aan het verzakken. Vanwege de golving is besloten om de snelheid te verlagen van 100 naar 70 km per uur. De bouw van het knooppunt kostte 20 miljoen euro. Hoe kan het dan nu al misgaan? Ja, dat is een goede vraag en daar willen wij graag ook antwoord op. Dat is nog maar amper 3 jaar geleden geopend. Dus er moet een oorzaak voor zijn dat er nu al verzakkingen zijn. De provincie heeft de aannemer opdracht gegeven de oorzaak te onderzoeken. En daar is haast bij. We zijn wel benieuwd naar de uitkomsten. Omdat wij niet willen wachten tot de situatie echt onveilig wordt. Of totdat alles helemaal is uitgezakt. Het onderzoek naar de moord op Henk Sijsouw uit Biggekerke is afgerond. Op 14 maart wordt de zaak inhoudelijk behandeld bij de rechtbank in Middelburg. Voor het dossier moesten ook stukken uit Canada komen. De 36-jarige verdachte, de schoonzoon van het slachtoffer, heeft daar gewoond. En tijdens verhoren verklaarde hij daar te maken te hebben gehad met huiselijk geweld. De verdachte lag in scheiding met de dochter van Sijsouw ten tijde van de moord. Het kabinet stelt een coördinator aan om de PFAS-problematiek in Zeeland aan te pakken. Dat schrijft minister Harbers in een brief aan het provinciebestuur. Zeeland moet zo'nzelfde coördinator hier aanstellen. Dat moet het aanpakken van het probleem makkelijker maken. Er zijn veel organisaties die allemaal over een klein stukje ervan gaan. De minister gaat nog in gesprek met de provincie hoe die rol precies ingevuld moet worden. Terneuzen wilde jarenlang af van de visdiefjes in de stad. De vogels zorgen voor veel overlast. Maar na uitgebreid onderzoek naar het probleem gooit de gemeente het nu over een andere boeg. Visdiefjes kunnen ons niet verdragen en wij soms de visdiefjes niet. En daar zit hem de crux om elkaar te begrijpen en samen te leven in Terneuzen.
En hoe moeten we dat gaan doen? Wij proberen ze te verleiden op een andere plaats te broeden dan op de daken met kiezels. En daar zit het probleem. En dat weten ze bij dit café-restaurant maar al te goed. Die vliegen hier boven onze zaak en boven de winkelstraat. En die zijn agressief. En ze poepen ook heel veel op straat. Gehoopt wordt de visdiefjes zoveel mogelijk buiten het centrum te houden. Er wordt onder meer een bootje geschikt gemaakt voor de dieren om te broeden. Hugo van Rooyen verdient een pluim, alsjeblieft. Top, merci, dankjewel. En die is echt jou van harte gegund. Een grote verrassing voor Hugo van Rooyen, docent op Scalda in Vlissingen. Hij kreeg vanmorgen van gedeputeerde Harry van der Maas de ROVZ Pluim 2022 uitgereikt. Dat is wel mooi, ja. Ik vind het wel bijzonder. De leraar maatschappijleer krijgt de pluim van het regionaal orgaan Verkeersveiligheid Zeeland voor het lespakket verkeer dat hij samen met de provincie voor Zeeuwse jongeren heeft ontwikkeld. En daarin deelt hij ook zijn eigen verkeersblunders. De leerlingen vinden het belangrijk dat je echt bent. En als je erover praat, betekent dat het binnenkomt. En dat ze dat meenemen naar huis, in hun vriendengroep, et cetera. En dan blijft het hangen. Schrijf het voor jezelf op. Neem ik ze dadelijk in. Eerst de komende les gaan we ze doornemen. Vanaf half maart kunnen alle docenten van Scalda met het nieuwe lespakket verkeer aan de slag. En als het aan gedeputeerde Harry van der Maas ligt, kunnen er nog meer scholen hun voordeel mee doen. Zo'n 50 Zeeuwse middelbare scholieren gaan op dit moment om de een of andere reden niet naar school. En om het aantal thuiszitters omlaag te brengen is op Walcheren vorig jaar een nieuw project gestart, Via Bid. De eerste resultaten zijn hoopgevend. In een huiskamerachtige setting in Middelburg komen elke dag zo'n 11 jongeren bij elkaar. Ze zijn vastgelopen op hun eigen school. De redenen dat ze niet meer naar school gingen lopen uiteen. Over het algemeen zijn er 3 vormen van schoolweigering te benoemen. Je hebt kinderen die spijbelen, die willen niet naar school of die zijn ongemotiveerd. Maar er zijn ook kinderen die hebben een schoolfobie. Dus dat kan komen door een pestverleden, dat kan door een slechte ervaring op school zijn. Maar het kan ook zijn dat het helemaal niets met school te maken heeft. Maar dat er andere factoren een rol spelen bij het uitvallen. De 15-jarige Kelvin is een van de jongeren die het traject voor schoolverlaters volgt. Ja, het ging wel langer niet zo goed op school. En ik vond het gewoon niet zo'n fijne omgeving. Dus dan ben ik uiteindelijk thuis komen te zitten. Het grote verschil met de middelbare school is volgens Kelvin dat het een stuk kleinschaliger is. Het is een stuk persoonlijker. We komen hier gewoon aan tafel zitten om 10 uur en dan gaan we gewoon met elkaar praten. En dat zorgt gewoon voor een best warm gevoel. Iedereen zit hier wel gewoon, zeg maar, ook met een reden en dan kan je er ook vaak over praten. Maar het is ook vaak dat we gewoon over helemaal niet zulke dingen praten. Het voelt echt wel gewoon als vrienden, zeg maar, hier. Ik denk dat het vooral te maken heeft met dat wij actief heel erg betrokken zijn bij de leerlingen zelf. En dat we niet alleen in de onderwijsbehoeften kunnen voorzien, maar ook in de zorgbehoeften van de leerling. En of dat nou iets meer op onderwijs of iets meer op zorgvlak is, dat hangt weer af van de leerling zelf. Het schoolverlatersproject is geen eindstation, maar een tijdelijke oplossing die rust en ruimte kan brengen voor vastgelopen jongeren. En dat lijkt te lukken. Leerlingen zijn niet meer thuis en ze komen vaak met plezier hier naartoe om weer onderwijs deel te nemen en weer zichzelf te ontwikkelen. Kelvin is een mooi voorbeeld voor ons. Je ziet dat Kelvin nu straalt, hij is heel belangrijk in de groep, wat ons ook motivatie geeft om door te blijven gaan hiermee. En Kelvin straalt niet alleen, hij behaalt ook goede resultaten. Hij hoopt volgend jaar HAVO-eindexamen te doen en ook voor daarna heeft hij plannen. En daarna zou ik het liefst sowieso naar de muziekopleiding willen. Ik heb nu een beetje oogje op de Rock Academie zelf. Maar we zullen wel zien, denk ik. Morgen staat het 32e Zeeuwse Topsportgala op de planning en worden de prijzen uitgedeeld aan de beste Zeeuwse sporters van het afgelopen jaar. Een van de genomineerden voor Paralympisch Sporter van het jaar is rolstoelbasketballer Juri van Lieren. De 35-jarige Van Lieren uit Capelle blonk uit in motocross tot zijn ongeluk, waardoor hij in een rolstoel terecht kwam. Juri gaf niet op en vond zijn draai in een rolstoelbasketbal. Hij is trots dat hij nu een nominatie te pakken heeft. Vroeger was het met cross en dan herkende je dat wel eens, maar dan gebeurde dat wel eens. En dan viel je wel eens in de prijzen en sinds mijn ongeluk eigenlijk een hele tijd eigenlijk rustig geweest.
Maar ja, ik ben toen zelf wel zoiets, ja, ik wil toch wel gaan sporten. En er zijn best wel wat sporten die je toch nog gelukkig kan beoefenen in een rolstoel. Ja, en zo is het eigenlijk een beetje het balletje gaan rollen. En sinds dat ik bij RBVM zit, ja, lagen er eigenlijk wel kansen om hoger op te komen. En ik had zoiets, ja, weet je, ik ben nu nog jong, nu zou dat nog kunnen. Dus ja, dan ga ik er toch maar een paar jaar voor. En tot nu toe werkt het redelijk goed, ja. Van Lieren kende een uitstekend 2021, waarin hij goud wist te veroveren met het nationale team op het EK in Madrid. Maar dat is niet per se waar hij het meest trots op is. Dat wat we daar hebben gepresteerd was natuurlijk super gaaf. Weet je, de finale, dat was dan jammer dat hij niet doorging. Maar voor de rest hebben wij een heel goed toernooi gedraaid. Dus daar ben ik wel heel trots op. Maar ook, denk ik, voor mijn eigen gewoon de weg ernaartoe, weet je. Ik heb denk 3 of 4 jaar geleden gezegd van dat ga ik doen. En ja, toch heb ik het uiteindelijk, het is nog niet af natuurlijk, maar ik ben al wel goed op weg. En de eerste stappen zijn al wel gezet. Dus daar voor mijn eigen, voor mijn mentale stukje ben ik daar wel het meest trots op. Dit jaar is er iets anders op het Topsportgala. De categorie verstandelijk beperkte sporten van het jaar ontbreekt. Joost Hopmans van Sport Zeeland legt uit waarom deze categorie is verdwenen. Op dit moment of dit jaar zijn er eigenlijk geen sporters met een verstandelijke beperking die op het hoogste niveau prijs hebben gehaald. Zoals er voor de sportploeg dit jaar ook geen sportploeg is. Dus dat is de belangrijkste reden dat die categorie dit jaar niet meedoet. Er zijn ongeveer 3200 Zeeuwen met een verstandelijke beperking. En er zijn er ongeveer 40.000 met een lichamelijke beperking of motorische beperking. Dus daar zit al een heel groot verschil tussen. En dus dat is al een reden dat er ook, dus de doelgroep is gewoon veel kleiner. Dus dat de kans dat er een topsporter tussen zit is dan ook kleiner. En Van Lieren heeft nog wat motiverende woorden voor beginnende sporters met een beperking. Maar ik denk dat er heel veel opties zijn, heel veel mogelijkheden, ook op allerlei gebieden, zeg maar, amateur of professioneel. Ik denk dat er gewoon heel veel mogelijk is. Alleen ja, je moet even kijken, wat past bij mij, wat vind ik leuk, in welke setting vind ik dat leuk. En ja, het is eventjes zoeken, maar er zijn genoeg mogelijkheden ook voor mensen met een beperking om gewoon te sporten. Het was een mooie dag vandaag met veel zon en wat stapelwolkjes. Het werd 9 tot 11 graden. Morgen begint de dag met periodes met regen. 's Middags klaart het langzaam op, maar de kans op buien blijft. Ook vrijdag nog. En daarna volgt wel een droog weekend. En dit was Zeeland Nu. Tot morgen. Een hele fijne avond.